In 2021 is de Provinciale Omgevingsvisie opgesteld. Deze gaf op een abstract niveau aan hoe onze provincie ingedeeld kon worden. Toen de visie werd vastgesteld, gaven de gemeenten aan dat zij behoefte hadden aan een vervolg, waarin duidelijkere keuzes gemaakt worden en meer rekening wordt gehouden met de verschillen tussen de regio's. Om die reden hebben we als provincie opdracht gegeven tot 3 ontwerpende onderzoeken. Er zijn veel opgaven die op Limburg afkomen. In de onderzoeken zijn die opgaven per regio uitgewerkt. Daarmee geven de onderzoeken antwoord op de vraag: hoe kunnen de 3 Limburgse regio's eruit zien in 2050 als we alle opgaven nu zouden oplossen? De ontwerpende onderzoeken zijn samen met de gemeente uitgevoerd. Hiervoor is een verdeling aangehouden van Noord-, Midden- en Zuid-Limburg. Op deze manier kon er gericht gekeken worden naar de specifieke gebieden. De opbrengst is verwerkt in een verhaallijn en op kaartbeelden. De verhaallijnen vormen een brug tussen de provincie en de gemeente. Bij de provincie wordt namelijk op een abstract niveau een visie bepaald. En de gemeente moet lokaal in eigen gemeente iets beslissen. Ook zijn de ontwerpende onderzoeken als een van de bouwstenen gebruikt bij de actualisatie van de Provinciale Omgevingsvisie.